Het lieke eerst een gewone brân, maar er komt heel wat achterwij. De brân wie snijden bij Eini de Vries, vicevoorzitter van motorclub North Alliance. 2 motorwerkplakken en het motorclubhuis binnen verlengingen. Er stonden op dat moment 13 motoren in, waarvan ik er nog 2 snel uit heb kunnen halen door de achterdeur. En toen kon ik er niet meer bij verkeren, want toen was de hitte en de rook zo groot dat toen moest ik de rest in vlammen om laten gaan. Dus er zijn 11 motoren in vlammen opgegaan. En het clubhuis van de motorclub was net helemaal opgeknapt. Was allemaal nieuw. Alles is weg. Bar, geluidsinstallaties, kleding. Er is asbest vrijkaan bij de brân, waar de Vries en 2 andere huishoudings hadden huis uitbasten. Ze mooien er weer in dat alles skiermak is, na alle gedachten oer een wieken. Een speciaal bedrijf is van de meer die mooi het opruimen van de asbest begon. De verzekeringsmaatschappij moest het regelen, maar het worden de gemeente te lang en die had de regie in handen naam. Ons is geadviseerd om direct maatregelen te laten nemen. Er is contact gezocht met de verzekeringsmaatschappij. Ja, en die verschuilen zich achter allerlei procedures en gesprekken die nog gevoerd moeten worden. En wilden pas daar vrijdag aanstaande, dus vandaag een besluit over nemen. En we hebben gemeend dat besluit woensdag al te moeten nemen en niet langer te willen wachten. Dat betekent dat we bestuursdwang willen toepassen, hebben we ook gedaan. En gezegd van als jullie het niet doen, dan gaan wij het zelf organiseren. De gemeente zal de kosten verheljen op een verzekeringsmaatschappij. De oorzaak van de brân is kwadsluiting. Er ben ik hennepplanten aangetroffen. Ja, dat klopt een beetje. Voor eigen gebruik stond erin, maar dat stond niet in het verbrande pand. Dat stond ergens anders. Dus daar is waarschijnlijk niet de kortsluiting ontstaan? Nee, daar is de kortsluiting zeker niet ontstaan, want dat staat er nog. Er zouden ook wapens gevonden zijn. Is dat waar of niet? Nee, dat is beslist niet waar. Er zijn geen wapens gevonden. Dat is alleen maar als je ergens aan een motorclub verbonden bent, dan gaat het altijd over drugs, wapens. Maar dat is helemaal niet te sprake. We zijn gewoon allemaal gezellige jongens die 1 keer in zoveel tijd een biertje drinken en wij gaan te motorrijden.